Ze zegt, mag ik het stuur vasthouden? Ik zeg, nee, hij stuurt. Jij moet je knieën vasthouden. Het gaat helemaal goed, meisje. Veel plezier. Ja hoor. Dappere Agnes en Jaga. Hoppa. Hoppa, jawel, daar gaan ze dan. Helemaal naar boven toe. Agnes, hoppa. Zo gebeurde dat vroeger, zo doen we dat nou nog. Hier in Kampen, mensen. Op die planken. Agnes en Jaga. Hoe vond je het? Helemaal goed. Zeg, ben je een beetje duizelig? Kom eens even hier. Ga eens even op die rode bus zitten. Nee, kijk aan. Voor 14 dagen geleden waren we nog in Duitsland, mensen. En daar noemen ze het de Entschwindungsbuchse. Hier noemen we dat gewoon een ontduizelingstom. Ja, dat is onze tom, mensen. Dat is natuurlijk niet helemaal de ontduizelingstom. Dat is onze verzekeringstom. Ja, even serieus nou. Toen ik voor 18 jaar geleden deze Stellenland kocht in Frankrijk, had ik 2,5 jaar bij Max Middelbos uit Zwolle gereden. Ik was alleen maar enthousiaste rijder en dat ben ik eigenlijk nog. Van zaken doen had ik niet zoveel verstand. Ik vind het alleen maar leuk om te rijden en ja, de rekeningen die betaalt die vrouw wel. Mijn vrouw doet dat gelukkig. Zij heeft daar verstand van. Maar de autoriteiten verboden mij om hiermee door Europa te gaan. Niet voordat ik mijn publiek verzekerde. Ik betaal een enorme hoge premie voor jullie. Ik doe het graag, maar ik kan het eigenlijk niet zonder een heel klein beetje hulp van jullie. Hebben jullie een paar losse centen in je broekzak of portemonnee? Gooi het naar beneden, alle kleine beetjes helpen. Niets moet, alles mag. Wij zijn trots op ons te stellen. We zien aan jullie gezichten dat je iets van hebt. Ja, dit is echte entertainment. Dit moet blijven bestaan. Nou jongens. Helemaal goed. Daarna gaan we dus verder met het rijden met 2 Indiërs gelijktijdig. Dank u wel. Agnes, dat leuk hè. Het moet je moeten horen. Het regent geld. En ze denken allemaal dat we rijk worden, maar dat worden we niet. Maar we zijn het wel. We zijn het, kijk, dat bedoel ik maar. Rijkdom zit in je vel. Helemaal goed en daar leven wij naar, mensen. Kijk aan. Allemaal heel hartelijk bedankt, maar mochten er mensen zijn die zeggen, ik wil wel een briefje doneren, dat kan ook nog. Meestal hebben we er een stuk of 3, 4, 5, het briefje